Ik ben Rutger Sterk, ik ben sectionier, ik kom uit Utrecht, oorspronkelijk uit Snits. En ik werk hier bij de bakker in Snits op Amerika. En ik zit op school op Bogeman. Nou ja, mijn hart en mem. Ik ben wel altijd Fries. Mijn broer ik kan net Fries praten, maar ik ken het allebei wel. Praat je hem Fries? Nee. Allebei net. Schandalig. Ja, het is schandalig. Je zou eigenlijk Friesland. De Praat maar Fries taaltest. Het gewisse. Wist je wat het is? Ik zoek geen flauw idee. Het gewisse is het geweten. Oké. Ja. Maar nooit van je het? Nee? Nee. En middag dat je doen knipperie, is het misschien? Ja, even een knipper ervan. Even knipper, even sliepen tussen de middag. Even een uiltje klaren, maar meestal een tukje dan even. Tukje dan. Tukje, Ja, dat is echt goed, ja. ja.